In de vorige tutorial heb ik uitgelegd hoe we een kader kunnen plaatsen en hoe we een onderhoek in de tekening kunnen zetten. Maar hoe krijgen we de gegevens van de onderhoek in een tekeninglijst? Als we Use Options opstarten, dan zien we hier bij onderhoeken het vinkje automatische tekeninglijst. Die staat aan. Dus wat gebeurt er als ik de tekening afsluit? Dan zal die automatisch een tekeninglijst genereren. Om als voorbeeld te geven, dit is de tekening die ik heb opgeslagen. Als ik hem afsluit en ik ga nog een keer kijken, zie je hier een tekeninglijst. En in die tekeninglijst staan de twee layouts welke we in de tekening hadden aangemaakt. Als ik nu bijvoorbeeld deze tekening kopieer en ik maak er nog eentje bij in dit project. Deze tekening E2. Dit is ook E2. Ik sla ook deze tekening op en ik sluit hem af. Als ik nu hier ga kijken, zie ik twee tekeningen. En ook in de tekeninglijst staan twee tekeningen. Dus elke tekening die ik erbij in deze map zet, en ik sla hem op, wordt die automatisch toegevoegd aan de tekeninglijst. Als ik een tekening wil verwijderen, dan kan dat. Gewoon deleten. Dan zal die nog niet de tekeninglijst updaten. Want Use herkent niet dat de tekeningen verwijderd worden. Maar op het moment dat ik een tekening even open en weer afsluit, dan wordt de tekeninglijst opnieuw gegenereerd. En zie je dat de tekening die verwijderd is ook van de tekeninglijst weggehaald is. Maar hoe kan Use nou alle gegevens? Dat was niet zo'n handige zin. Maar hoe weet Use welke gegevens er in de tekeninglijst moeten komen? Use exporteert alle onderhoeken die er in de tekening staan. Op het moment dat ik even de tekening open. Dit is een onderhoek. Die heeft naam onderhoek A. En die komt uit het tapje onderdelen. Use zal alle gegevens van onderhoek A, onderhoek plat A en onderhoek XREF exporteren. En die zet hij allemaal in het bestand sheetlist data XML. Als ik deze open, zie je ook alle gegevens welke bij de onderhoek horen. Dus van bestand 1, layout 1, begint hier alle onderhoekgegevens. En ook van layout 2 staan hier alle onderhoekgegevens. Maar hoe weet hij van die data een tekeninglijst te genereren? Want hier zie je niet alle gegevens in staan die wel in de data staan. Als je naar het pad gaat waar Use geïnstalleerd is, dan zie je hier een aantal paden aangemaakt. E is alle onderdelen van de E-installatie. List zijn alle armaturenlijsten, op dit moment alleen een empty one. Retailers zijn alle onderdelen die bij een retail tapje horen. S, daar komen alle onderhoeken en kaders tevoorschijn. Dit zijn alle kaders. Dus op het moment dat je hier zelf een kadertje bij zet, zal Use hem ook herkennen en kan je hem ook in de tekening zetten. Dan hebben we hier de kaders. Elke onderhoek die hier in het mapje staat, zal hij ook herkennen en kan je ook met Use gebruiken. Dus als je daar kaders en onderhoeken neerzet, dan kan je ze met Use in de tekening plaatsen. Dan hebben we hier ook nog templates. Deze sheetlist, daar gaat het om. Hier wordt de tekeninglijst mee gegenereerd. Dit is een stukje
XSL. En het enige wat erin staat is een stukje HTML en met dat stukje HTML kan hij een tekeninglijst genereren. Je ziet hier HTML, een body, een eindbody. En dan zie je dat die sheetlist, dat is de tekst. Daarna wil je een table gaan maken en dat table moet je ook afsluiten. En in een table hoort een table row. En een table row is niks anders dan een rij. Daar maakt hij wat kolommen in aan. Dus om het voorbeeld te geven. Ik zet ze even naast elkaar. Je ziet hier de tekst sheetlist. Die zie je hier ook. En dan zie je hier drawing file. Die zie je hier. Drawing number, description, revision. Dat zijn deze rij met teksten. En dan gaat hij naar de volgende rij. En de volgende rij gaat hij data opzoeken die is opgeslagen. Dus voor elke tekening in de tekeninglijst gaat hij op zoek naar het bestand en het nummer. Dan zie je hier bestand en nummer. En dan kan je hier een TR, dat is een table row. En een table row is niks anders dan een rij. En een TD is een table def. Dat is niks anders dan zo'n veldje. Dus elk veldje maak je een TD aan en een TD sluiten. Dan zie je hier de attributen staan. Dus bestand, nummer, omschrijving, D1, D2, D3, D4. Dat staat allemaal omschreven als zijnde een attribuut in de onderhoek. Op het moment dat we hier de onderhoek selecteren. Dan zie je D1, T1, P1. Die zie je hier bijvoorbeeld ook terugkomen. D1, T1, P1. En door deze sheetlist data aan deze template te koppelen, kunnen we een tekeninglijst genereren.